Ja, zeker en vast. Onze tanks zijn aangevuld, die zorgen ook dat die blijven aangevuld worden en ze zijn welkom. Duidelijke taal van de manager van dit tankstation in Maasmechelen. Hier hebben ze de Nederlandse accijnsverlaging van vorig jaar goed gevoeld in de portemonnee. Laten we zeggen, als we tellen van de volumes van voor de oorlog, zit ongeveer op 20% van ons volume hier in ons Maasmechelen, wat afgenomen wordt door Nederlanders. Ja. Zoals het tankstation in Maasmechelen zijn er vele langs de Belgische grens. En ook langs de Duitse grens. Er is al jaren sprake van tanktoerisme. Voor benzine, maar ook voor LPG. Dat scheelt 30 centen op een liter. Ik tank altijd in België. Ik zei tegen mijn vrouw, even gauw tanken, want volgende week moet ik weer naar Duitsland. Dat scheelt weer een paar cent. Hè. De tijdelijke korting kwam er door de oorlog in Oekraïne. Door de boycott van Russische olie steeg de benzineprijs tot bijna €2,50 per liter. De overheid greep in door de accijnzen te verlagen. Nu de prijzen redelijk normaal zijn, verdwijnt die korting deels weer. Benzine, diesel en LPG worden weer duurder. De benzineprijs stijgt met ongeveer 16 cent per liter. Tankstations in de grensstreek die gaan het financieel voelen. Ook de onbemande, zoals deze hier in Tegelen. Ik heb verschillende Limburgse pomphouders gesproken aan de grens. Ze wilden allemaal niet voor de camera reageren, maar zeggen wel 1 juli te vrezen de prijsverhoging. Het gaat pijn doen, dat weten ze, maar hoeveel pijn, dat is afwachten. Is dat afgelopen jaar niet gedaan? Ja, een beetje variabel, een beetje gekeken. Een paar cent was en bleef ik weer nee. Maar ja, van de andere kant best zo de grens over. Dus, En hoef je niet ver voor om te rijden? 10 minuten. 10 kilometer, dus dat is, het scheelt €12 op een tank. Maasmechelen is dus voorbereid op komende zaterdag. Laat de extra klanten maar komen. Wij rekenen ongeveer op tussen de 250 en 300 wagens. Het zal waarschijnlijk niet van dag 1 starten, maar daar rekenen we op gemiddeld genomen per dag dat die hier gaan passeren. Ja. De accijnsverlaging is nog niet helemaal teruggedraaid door het kabinet. Mogelijk gebeurt dat begin volgend jaar. En dan worden de verschillen nog groter.